Het is weer december. En december is de maand van bezinning, van goede voornemens maken, financiële beslissingen nemen, maar ook de maand van kersthits. Je moet echt onder een steen hebben geleefd om niet te worden geconfronteerd met kersthits op radio, tv en zelfs Spotify. Maar wat levert dat nou eigenlijk op, een kersthit? Kan je hier nou financieel onafhankelijk van worden? Wanneer je een Nederlandse kersthit maakt, is je bereik een stuk minder groot dan wanneer je een internationale en dus Engelse kersthit maakt. Alleen een internationale kersthit, dat levert knaken op. Een bekend verhaal is het van Noddy Holder, een Britse muziekschrijver die de Daily Telegraph in 2015 vertelde dat het schrijven van een goede kersthit exact hetzelfde is als gegarandeerd ieder jaar de jackpot winnen. Nou, hoe worden die opbrengsten dan bepaald? Nou, in Nederland wordt die bepaald door Buma Stemra, makers van muzieknummers. Die worden betaald per seconde. En het tarief is afhankelijk van het bereik op de zenders. En dus vooral van de reclameinkomsten op die zenders. Een standaard liedje van ongeveer 3 minuten levert op de radio dus een bedrag op van 35 à 40 euro. Op tv zijn die tarieven iets hoger, liggen die tussen de 60 en 120 euro, even afhankelijk van hoe lang het programma duurt. En het tarief wordt dus mede bepaald door de hoeveelheid luisteraars en kijkers. Hoe hoger de tarieven, hoe hoger de opbrengsten voor de eigenaar van de muziekrechten. En dan zijn er nog de Spotify's van deze wereld. Spotify betaalt de rechthebbenden van muziek, let op, even 0,0032 cent per stream. Hoe vaker je muziek dus wordt gestreamd, hoe meer het oplevert. Voor de rechthebbende van de muziek. En hier zit ook meteen de crux. Want wie is nou de rechthebbende van de muziekrechten? Nou, meestal is dat de schrijver of schrijvers van het liedje. Er zijn tekst- en muziekschrijvers. Dus vaak heb je te maken met twee schrijvers. En dat hoeven natuurlijk niet per se dezelfde personen te zijn als diegene die het liedje performt. Maar goed, wat levert een knijter van een kersthit nu eigenlijk op? Nou, de meest recente cijfers zijn van 2016 en is uitgevoerd door Channel 5 uit het Verenigd Koninkrijk. En ik heb daar zelf nog de royalties van die kersthits die op Spotify worden ontvangen aan toegevoegd. Wat dan wel vooral opvalt is dat de royalties die artiesten, schrijvers ontvangen van Spotify eigenlijk het grootste deel is van de inkomsten tegenwoordig. Omdat de meeste muziek nou eenmaal wordt gestreamd. Oké, daar gaan we dan. Op nummer 10. Slake. Merry Christmas everybody. Ieder jaar ontvangen zij ongeveer 1 miljoen euro aan royalties vanuit radio- en tv-velden. Op Spotify zijn ze iets minder populair, want daar hebben ze slechts 367.000 euro verdiend. Nou, die Holder was dus de schrijver van deze knijter van een hit. Op 9, good old Paul McCartney met Wonderful Christmas Time. Totaal van 1.510.000 euro aan royalties. Op nummer 8, het nummer dat iedereen kent, maar niet weet wie het zingt. Bing Crosby met White Christmas. Ook ruim 1,5 miljoen euro. Op 7, het benefietnummer van Band Aid. Tegen de honger in Afrika, dat geschreven is in mei 1984. Do They Know It's Christmas Time. Met een totaal van 1,7 miljoen euro. Op 6, Matt Stip, Chris Rea met Driving Home for Christmas. Dit jaar voor het eerst meest gedraaid op de Christmas Station Sky Radio. Op Spotify legt Chris het nog af tegen de volgende 5. Namelijk, hij heeft ruim 1,8 miljoen verdiend. Op 5, Justin Bieber, Mistletoe, totaal ruim 2 miljoen euro.
Op 4, de Canadees Michael Bublé met It's Beginning to Look a Lot Like Christmas. 2,7 miljoen. Soon the bells will start. Rappapa, rappapa, rappapa. De top 3. Op 3. Santa Tell Me van Ariana Grande met ruim 2,7 miljoen. Lekker bedrag voor die ene kersthit van haar. En dan, ja, die zal er op 1 staan. Er zijn eigenlijk maar 2 mogelijkheden. Nou, op 2. Het meer zoete Last Christmas met de toen nog hetero George Michael. Ruim 1 miljoen meer dan dat van Ariana Grande. 3,7 miljoen. En op 1 het nog zoetere All I Want for Christmas is You van de voluptueuze Mariah Carey. Een ruime 4,8 miljoen euro. Wel, het beste dus wat je kan overkomen is een knijter van een kersthit maken. Met royalties, ook al is het maar een fractie van een cent per stream, wordt het dan toch al gauw de most wonderful time of the year. Dit was het weer voor deze week. Ik wens iedereen fantastische kerstdagen. En tot volgende week weer. Doei!